Zo, je gaat het ergens om. We zijn bij het Popta-slot in Marsum. En ja, ik ben zeer benieuwd wat het me het al brengen zal. Goedemorgen. Nou, goeie. Hendrik. Bert Prins. Ja, Bert ik ben Prins. wat heger. Bert Prins en ik sta bij een slot. Ja, hoe is dat mogelijk? Hoe is het in vredesnaam mogelijk? Waar ben ik hier, Bert? Bij het Popta-slot in Marsum. Een echt slot. Een echt slot. Een van de laatste van Friesland. De leest, ja, daar had je al goed inlezen. Nou, dat denk ik, want Inderdaad, ze volle hebben. Nee, nog dat meer volgens klopt. mij. Klopt. Het is er wien ongeveer 120 van zulke soort kasteeltjes. En er is nog maar één oerbleven en dat is het Popta-slot. Goh, dat is uniek. Dat doet ik echt heel erg wat kasteelachtig gewoon, hè? Mooi Ja, een poort en... Ja, zeker. Er zit een mooie plat inderdaad. En prachtig glazen leertruten. En de loekjes die hadden kleuren van het wapen van meneer Popta. Juist. Nou, dat wie namelijk de laatste bewoner van dit slot. En natuurlijk de pleats die in het slot ombouwd is. En daar wonen wij, want ik ben de slotbewaarder. De wonen hier, En, ja, wij wonen hier. Aan de Mooi. achterkant. Mooie Friese geeltjes. Ja. En dit is 18 nieuws? Ja. Hoe we het nou in stand houden, dit? Dan is meneer Popta, dat wie een hele rieke advocaat. En hij had iets van 3 ton nalitten. En hij had altijd zijn geld omzetten in loon en pleatsen. En ja, dat teren we nou eigenlijk nog steeds op. Dat is heel bijzonder. Staat een simpel op dak. Ja, klopt. Ja, dat wie een versieringsvorm in een renaissance-tijd. Oh, het is net echt voor dit gebied. Nee, dat hebben ze gewoon ja, van oude gebouwen afzoen in de rest in Nederland. En dat zus ik in Duitsland en Oostenrijk, zus ik dergelijke sippels. De grote zaal. En ergens geen touwtjes, hè? Kan oerloon komen. Ja, pas op. Maar dat net? Nee, dat mag niet. Nee. Nee, het bestuur heeft altijd zijn, wij willen hier net al je touwtjes op stoelen hebben en kettingen en touwen en dat willen we gewoon net. Het is het huis van meneer Popta wat wij naar broeken maaien. Dus het is eigenlijk net een museum, want alles wat je stiet, wordt ik gewoon broekt. Ik heb ook het gevoel dat die pop daar mij wat in de gaten houdt. Kan dat kloppen? Het zit altijd op je del, dus Ja. dat is marcherende wankjes. Hij is net als ook eens wel eens in tiermachine was en dat is 300 die in je bij het deel zetten was. En dat Ja. is echt juist hoe het is. Maar dat zoek stomme graag willen, maar Ja. dat zit er net in. Dit is dus de wijnkamer. Maar je vroeg in televisie zat. Wat doen je hier? Nou, de mensen gewoon heel petit bed, hè? Een beetje pieper roken. Precies. En nou ja, ze sliepen natuurlijk ook gewoon in de kamer. En de haard die wie dan on. Hij werd hier een meisje in huisknecht. En die hier een gezin. Dus hij hier toch eigenlijk wel wat mensen om hem heen. Nou, dat is dus echt zo. Omdat het al 300 jaar hebben bewoond is het echt alles bijna in perfecte staat. Er is niks versleten. En alles is er nog. Zeer apart. Dit is heel prachtig. Ja. Wat ik krijg zoals je in bed. Ik moet 300 jaar in je even Roen Huppeli wat zien hoe ze hier leven. En hoe het hier alweer gaat. Gouden. Prachtig. Dit is het oudste gedeelte van het Popta-slot of Herenkastraten. En dit is de keukenkelder. Ah. Hier waar het iets kleermaken. Van die grote braadstek. Ik stel me als voor, hè, zo'n keuken, zo'n hele grote dis. Ja. Vol met fazanten en braadstekken, Ja, precies, ja, heel dat- liters maar wijn, dat vrolijk vind je al, met van die ja. lege decolletés, van die melkmeisjes. vooral die. Oh, Ja. geweldig, hè. Dat is een mooi dier. Ja, weer prachtig het Ik hier. maar geweldig, en van de bonk. Zondag, hè, dat we dat een mooi mooitje Ja, kunnen. nou kan ik het wel. Ja, Ook Bert, jongen, een prachtige dag is hij. heel mooi. Ja, schitterend. Nou, hier een paar uur geweest en aan het alles jongen. Dus ik kom je zeker waarom. En, ja, dit is echt nog een ridder voor iedereen die wat van de Friese cultuur en geschiedenis weet wel. Hoi, Joet ben we in Viewet. En wat gaan we hier doen? Wij gaan naar een mummiekelder.
Is het een zin in? Nee, want dit is echt een van mijn grootste fobieën. Dus die heb ik zagen zin in. Nou, mooi. Dit is een teken, Lisanne. Hoi. Hoi. Kom binnen. Welkom hier in het kerken van Wiewert, de Nicolaaskerken. En ja, je bent zelf van de mummies. Dus, Ja, Lisanne had er net zoveel zin in, hè? Maar het valt bij mij toch? ja, het valt hartstikke mooi. Deze mummies die leest er al meer dan 400 jaar. En ja, het schijnt dat ze toch natuurlijke omstandigheden helemaal opdroegen binnen. En er is een bepaalde luchtstroom in de kelder. En daardoor ben ze helemaal uitdroegen. Maar stel je zo dat nou ik iemand tel lezen. Gewoon als een test. Ja, Gaat dan weer hetzelfde gebeuren? waarschijnlijk wel. Want ze dat is al een mooi skaflien, maar hebben ze wat proeven die om te zien of die werking er nog steeds is van de kelder. Dat is een mooi vogels die. En die ben ik mummificeerd. Dus ja, de werking van de kelder is er nog wel steeds. Ja. En ja, ze denken dus dat er nog wat oren magische krachten meer binnen. Hè? Net alleen de temperatuur en de oren klimaatomstandigheden, maar bijvoorbeeld aardstralen of zo. Hier beneden, daar lezen dus de mummies. En dat is een graafkelder, een familiegraaf eigenlijk van een adellijke familie die het je wennen had. De Walta's wien dat. En die wien krek boetenwieuwd op een soort met kasteel, het Walta-slot. En in 1609 hebben ze de kelder bouwen laten. En als er dan op het kasteel weer een incident ging, die werden hier bijzetten. En wie heeft ze nou eigenlijk gevonden? Nou, ze waren hier in 1965 waren ze hier bezig met werkzaamheden in het kerken. En toen ben er een paar timmerlui die wisten wel dat je beneden een kelder wie, maar dan mochten ze eigenlijk niet komen. Maar die ben toch stiekem naar beneden gegaan en die hebben ze dus ontdekt. En toen waren er nog alwe kisten met lichamen erin, die stien op elkaar stapelen. En ja, nieuwsgierig had ze weer zeggen ze eens even onder de deksels. En ja, toen kreeg ze wel de schrik van hun leven. Want daar lagen hele gave lichamen toen nog in. Dat verwacht je net, nou. Ik heb gewoon sinds dat ik liet bij ben al een soort van angst voor oudere kerken en alles wat mij lijken te maken had. En dat komt toen ik een keer in Denemarken weer als liedband. Toen ben we naar een kerk geweest en toen zeg ik toch het rooster in lichaam lezen. En sindsdien heb ik een trauma daarvan. En dat is precies wat ik doe, dus ik in van. Dit is een soort van training voor je fobie. Nee. Het was net? Jawel, kom maar. Ik vind het echt net leuk. Oh nee. Ik vond het net eigenlijk. Kijk, je wil kijk pop. Waar is nog? Ja. Oh, naar. Dit vind ik heel naar. Op zich best oké. Ja toch, dat dacht ik. Maar ik vind het net echt leuk of zo. Als ik me bedenk dat dat meest kan binnen. Ik wil wel je steen. Ja. Oh, moest die foto's zien? Dat is zo Nee, nee. Zoek je zelf wel naar. Ik wil je steen. Ja, die ene shot drukt beter uit aan de oren. Qua bewaren. Wow, ik dacht even dat het bewoog, maar dat is een schaduw. Oh, dat is echt even. Oh. Nou, vrouwlie, wat Ja. vond je ervan? Ja, volgens mij toch? Vond je het Volgens mij, ja, het is gewoon een stap. Dat De vind ik stap. wel heel heftig. Maar ik vind het alsnog net, het is net prettig, maar leek je me eigenlijk poppen, ik al wisselijk net. Ja. Het is toch net echt wat ik hier verwachtte meer. Het is, Toch ben het ik krijg mensen best. Ja, en Dat is dat, door en als ik hè? daar hoe naar uitdenk, dan ben ik een Ja. beetje angstig. Wat vonden ze er nou van? Ik vind het heel bijzonder. Ik was zielig voor die
meesten van vroeger. Ja. Ze hadden net voor kozen om dat te lezen. Nee, dat is wel zo, ja. En wat vond je ervan? Ja, ik weet net toch dat het voelt me mij. En ja, het is toch een beetje angst. Ik ben wel trots op die ja.